De rest van de fractie en het bestuur van de ChristenUnie in Tjerksterdiel zijn verbijsterd over het nieuws dat ons onlangs geïnstalleerde raadslid wordt vervolgd vanwege een zedenmisdrijf. Vandaag kregen we informatie voorgelegd van Woordnet dat hij op 21 december is aangehouden en dat zijn gevangenhouding op 6 januari verlengd werd. Op diezelfde 6 januari meldde hij per e-mail aan ons dat hij per direct zijn werkzaamheden vanwege persoonlijke omstandigheden neerlegde en niet op de kandidatenlijst voor de komende verkiezingen meer wilde staan. Het lukte daarna tot op de dag van vandaag niet om contact te krijgen met Edwin en om meer duidelijkheid te vragen over wat er speelde. Dat het zoiets onvoorstelbaar heftig zou zijn als wat ik vandaag hoorde, had ik op dat moment in ieder geval niet gedacht. Gezien de ernst van de verdenking is hij, ook al heeft de rechter nog niet geoordeeld, nu geen geloofwaardig vertegenwoordiger van de ChristenUnie en is hij geschorst als fractielid. Hij is vanzelfsprekend na zijn mail op 6 januari ook van de kandidatenlijst verwijderd. Ik kan me op geen enkele manier voorstellen hoe heftig het is wat de betrokkenen, slachtoffers, familie en vrienden op dit moment moeten doormaken. Ik wens hen kracht toe en hoop dat er ook recht mag worden gesproken in deze vreselijke situatie. Dank u wel, voorzitter.